Wij hebben van Almere de eigen krachtwijzer overgenomen. De eigen krachtwijzer is een website waar inwoners kunnen zoeken naar mogelijkheden om hulp te krijgen. Dus stel dat mensen een probleem hebben met hulp in de huishouding, dan kunnen ze via een checklist kijken van waar kan ik allemaal terecht om hulp te organiseren. En dat past precies binnen de visie van ons sociale domein, want wij willen mensen zoveel mogelijk in hun eigen kracht zetten. En dat gaat met vallen en opstaan, maar dit is een fantastisch hulpmiddel voor mensen om hulp te krijgen. Wij hebben hem overgenomen van Almere en we hebben hem daarna naar onze eigen gemeente doorontwikkeld. En hij wordt behoorlijk gebruikt. We hebben een aantal duizenden bezoekers gehad in de afgelopen maanden, waarvan een aantal frequente bezoekers. Als je visie op het sociale domein gaat ontwikkelen, dan ga je natuurlijk googlen en dan ga je kijken van waar zijn er goede ideeën. Nou, en wij vonden dit een goed idee. Nou, vaak zijn er hele goede ideeën, maak daar gebruik van. Ja, en dan zeggen sommige mensen, kun je het niet zelf ontwikkelen? Ja, ik denk dan, gewoon, dat scheelt enorm veel tijd en enorm veel werk. En waarom zou je goede ideeën niet lekker overnemen? Almere, ik vind dat jullie een goede site hebben gemaakt. We zijn er ontzettend blij mee. En ik hoop dat jullie ook nog eens een keer naar onze site kijken, want we hebben hem behoorlijk doorontwikkeld naar onze eigen situatie. En misschien kunnen jullie dan van ons nog een aantal ideeën overnemen. Wij hebben van Gilserijen het project Talent to Work gejat. Dat is een project waarbij werkzoekenden ontvangen worden door werkgevers in hun bedrijf. Die leiden de werkzoekenden rond en die kiezen zelf uit met wie is er nou een klik om mensen ook echt daadwerkelijk daar te laten werken. Het is eigenlijk heel simpel, het gaat om ontmoeting, het gaat om een klik. In Gilserijen waren ze daar al wat langer mee bezig en wij zijn er zo door geïnspireerd geraakt dat we dat overgenomen hebben en er nu ook al jaren succesvol mee bezig zijn. Het staat of valt echt met betrokken ondernemers. Daar hebben we er gelukkig veel van in Heusden. Betekent dat we inmiddels al 145 mensen of aan een betaalde baan of aan een werkervaringsplek hebben kunnen helpen op deze manier. Het ultieme doel van Heusden is bijstandsvrij. Uiteindelijk willen we een gemeente zijn waar gewoon niemand bijstand nodig heeft omdat iedereen een plek heeft gevonden. Dat is het ultieme doel. Wij moeten de Best Gejat-prijs winnen omdat het gewoon om een heel simpel, doeltreffend idee gaat. Ik denk dat Gilserijen en Heusden daarin heel goed samenwerken. We inspireren elkaar ook steeds opnieuw in dit project. En dat is een veel betere manier om dingen effectief voor elkaar te krijgen dan zelf steeds het wiel opnieuw uit te vinden. Ik wil Gilserijen graag bedanken voor de inspiratie en de ideeën die ze aan ons geleverd hebben. En wij hopen dit zelf ook weer door te kunnen geven en met elkaar de inspiratie vast te houden om met dit project steeds meer mensen aan het werk te helpen, want daar gaat het uiteindelijk om. Wij hebben BUF overgenomen van Haarlem. We waren in Zaanstad op zoek naar hoe je de match kunt maken tussen mensen die iets willen doen voor anderen en mensen die vragen hebben van help me eens even met die stenen die maar in mijn tuin liggen. Ik kan dat niet meer verplaatsen. En toen kwamen we bij Haarlem uit en wij hebben dus gejat, maar gewoon goed gebruik gemaakt van wat Haarlem al heeft bedacht en waar wij nu van profiteren. Ja, volgens mij wordt er heel veel gebruik gemaakt van BUF. De getallen die we te horen hebben gekregen na de eerste maand al waren ongeveer 500 matches. En zelf heb ik ook wel wat klussen gedaan bij de buffer die naast me staat. Ik had de vraag op internet gezet, omdat ik zoveel steenafval had. En dat moest eigenlijk weggehaald worden. En Michel heeft toen gereageerd. Het begon met wat stenen opruimen en het is uiteindelijk uitgelopen op 5 klusjes bij de buffer op locatie. Als je alleen bent, dan kun je toch een beroep doen op een buffer, zeg maar. En dat gaat hartstikke goed. Waarom moet BUF deze prijs winnen? Het is helemaal gebaseerd op vrijwilligers. Deze mevrouw doet vrijwilligerswerk bij een stichting. Nou, deze meneer heeft al verteld wat hij allemaal aan vrijwilligers doet. Doet nog veel meer. De hele stad reist hij door om in het kader van BUF allerlei activiteiten te doen. Nou ja, dit is toch geweldig dat je zo met elkaar kunt samenwerken. En kunt uitstralen hoe belangrijk vrijwilligerswerk is. Haarlem bedankt voor het supergoede idee.
En ook bedankt voor de mogelijkheid om het zeg maar, naar ons eigen gevoel in te kunnen richten. Zodat we maximaal gebruik kunnen maken van deze functionaliteit.